Wij zijn multicultureel. Yala sana Martina diaspora. Professioneel en informatief. Ook op social media actief. The Power Station 96.3 FM. Radio SRS Suriname. Interactief. Ik luister graag naar SRS. Echo. Nou, een van harte goedemorgen luisteraars. We zijn er weer met een nieuwe aflevering van de Koffiepraat. Het is dinsdag en wij blikken vandaag uitgebreid terug op het gesprek dat we gisteren gehad hebben in het programma Beltak Nangade Tirimang. We hadden gisteren in het programma de woordvoerder van president Chandrika Persat Santokhi, Alvin Roosevelt, die dus uitgebreid ingegaan is op de nieuwe functie, de reshuffling die plaats heeft gevonden en wat daar allemaal uit zou moeten rollen. Voor we gaan naar een heel groot deel van dat interview, zullen we even wat onderwerpen laten passeren. De afgelopen 24 uur was er een lichte stijging van het aantal nieuwe besmettingen door COVID-19. Ook hebben zich meer mensen gemeld voor een test. Van de 137 afgenomen swabs waren 18 positief, wat een besmettingsgraad van 13,14% is. Het aantal in het ziekenhuis opgenomen mensen blijft op 2 en er is 1 persoon genezen verklaard. 13 burgers zijn in isolatie. Sinds maart 2020 zijn 79.173 personen positief getest op het coronavirus, van wie 49.377 genezen werden verklaard. En het totaal aantal coronadoden sinds maart 2020 staat al enige tijd op 1324. Nou, het platform van importeurs in Suriname is er niet over te spreken dat enkele van zijn leden gecriminaliseerd zijn door de Economische Controledienst ECD. Aan waarnemend minister van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Ontwikkeling, Reshma Kuldeep Singh, is per brief gevraagd om haar afkeuring uit te spreken over de handelwijze van de ECD rond de inbeslagname van spijsolie. Plis wil een reactie van de minister en overleg om tot een bevredigende oplossing te geraken. Plis stelt in een schrijven aan de minister dat er gewerkt wordt met sterk verouderde wetten om de markt haar wil op te leggen. Daarnaast lopen onze leden reputatie en commerciële schade op, welke heel moeilijk weer om te buigen is. Als Plis hebben wij en ook onze leden te alle tijden opengestaan voor een duidelijke en transparante communicatie, waarbij wij altijd onze medewerking verlenen aan de overheid om de markt blijvend te voorzien van noodzakelijke goederen, zonder dat er schaarste ontstaat, staat in dit schrijven. Nou, een ander bericht vanmorgen is dat activist Sibrano Piqué in vrijheid gesteld is gisteren. Hij was aangehouden voor belediging van de president. Het Hof van Justitie, Anand Charan, president van de Kamer, en de rechter Subhas Poonwasi en Jimmy Kasdi Powijoyo hebben de beslissing genomen. Advocaten Raoul Lobo en Derek Feira bevestigen de toewijzing van het verzoek. De advocaten verzochten de vorige week het Hof de vrijlating van Piqué. Hij zou tot naar het huis van de president zijn gereden om hem rekenschap te vragen over het feit dat ATM's leeg waren. Hij heeft daarbij ook bedreigingen geuit. De activist heeft na de live-uitzending die viraal was gegaan zijn verontschuldigingen aangeboden aan de samenleving. Hij verwijderde de video. Ik heb de president niet beledigd, stelde Piqué later. Hij was verhoord door de afdeling kapitale delicten en daarna in verzekering gesteld. Gisteren is ook Jairaj Gayadin gehoord door de recherche over smaad en laster van 3 burgers. Hij is echter heengezonden. We gaan nu naar het interview dat we gisteravond hadden met de woordvoerder van president Chandrika Persat Santokhi, Alvin Roosevelt. We hebben het meer overwegend gehad over de functie als woordvoerder van de president, maar ook over hoe hij terugblikt op de periode als leidinggevende bij CDS. Is het zo dat u de focus zal gaan leggen op de functie woordvoerder van de president? Vertelt u, hoe is dat gelopen en vanwaar nu ineens die switch? Nou, het is goed om aan te geven dat het geen plotselinge switch is, maar meer nog een concentratie van iets dat er al was. Het was eerder zo dat ik 3 petten tegelijkertijd op had en uiteindelijk kreeg je een situatie waarbij op basis van de behoeften van de regering, op basis van de behoeften van de president, je gaat invullen en op zijn wensen gaat inspelen en zijn wensen zijn dat de
boodschap van de regering toch wel dichter op de man gebracht wordt en dat er meer aandacht wordt gegeven aan dat stukje woordvoering, dat stukje vertolking van wat er rechtstreeks vanuit de samenleving komt en dat stukje bedrijfsvoering van de communicatiedienst Suriname. Eist er heel veel tijd op, omdat ik denk ik met mijn team een volledige andere visie heb van hoe overheidscommunicatie in elkaar zou moeten zitten. En we hebben 1,5 jaar geprobeerd om die visie erin te krijgen, om dat erin te bakken. We hebben grote delen van de organisatie meegekregen, sommige delen van de organisatie niet. Maar ik denk dat het op een gegeven moment wel een switch was op basis van efficiëntie. En ik denk het paard spannen in het traject waar het paard het best in is. Is Roosevelt weggepromoveerd? Want dat wordt ook gezegd. Nou, als je ervan uitgaat dat ik de woordvoerder was van de president, nog steeds ben, adviseur was, nog steeds ben, en daarbij de communicatiedienst moest trekken, dan is het in principe geen wegpromoveren wanneer je ervan uitgaat dat één tak, en de tak die je toch wel het dichtstbij is van de regering houdt, als die tak uit je handen gaat, waarbij je toch nog een rol van betekenis zal spelen, hoor. Want voor de duidelijkheid, Roosevelt is geen directeur meer van de communicatiedienst Suriname. Er komt na Roosevelt ook geen directeur meer bij de communicatiedienst Suriname. Er is een herstructurering gaande op het kabinet, waarbij er een coördinator wordt geplaatst. Die coördinator zal werken onder een managementteam en Roosevelt is deel van dat managementteam. Het gaat erom, of tenminste hoe ik het ervaar, is dat de dagelijkse leiding, de day-to-day business, het plotten van budgetten, het werken met personeel, dat stuk niet meer in mijn corner zit. En dat zit gewoon niet in mijn corner, omdat dat bijzonder tijdrovend is en me niet in de gelegenheid stelt om een andere baan te doen. En als ik het uitstekend had gedaan, als ik het subliem kon combineren, dan hadden we dit waarschijnlijk voortgezet. Maar het verdient geen schoonheidsprijs. Het traject heeft te lang geduurd van herorganisatie van CDS om te komen tot wat je wil dat het uiteindelijk moet zijn. En uiteindelijk spelen we wel een verkiezingsrace, of tenminste, laat me het anders zeggen, alles wat wij doen gaat zich vertalen naar de verkiezingen. En dan moet je je concentratie wel zetten op hetgeen waarbij je politiek de doelen van de overheid het best kan overbrengen. Maar denk ik ook wel die samenleving het best kan dienen. Dus op basis daarvan is die keuze gemaakt. Hoe blik je terug op de periode als zeg maar trekker bij CDS? Het is geweest een heel leerrijke periode. Een periode waarbij ik mezelf veel beter heb leren kennen. Maar een periode waarbij ik ook wel het politieke speelveld weer heb kunnen van een andere dimensie heb kunnen meemaken. Heel veel lessen, maatschappelijke lessen over hoe de maatschappij, hoe zaken zich vertolken. Een van de dingen die mij bijzondere interesse heeft, is een stukje psychologie over hoe de mens, maar vooral de zwarte mens, met elkaar omgaat. Dus ook daar wijze lessen geleerd. Maar vooral denk ik, de grootste les is de dynamiek bij ambtenaren binnen de ambtenarij. Dat stukje dynamiek binnen de ambtenarij denk ik dat mijn grootste les is. Ik kom vanuit een particuliere sfeer waarbij ik misanlijk particulier dat je van zand moest doen je dwing. En if aan no doe dat is op tak in ook is mondving. Maar bij de overheid is dat net een beetje anders. Er is een beetje minder performance-based, maar meer nog presence-based. En soms niet eens presence, maar de overheid heeft een beetje meer een cushioning, een beetje opvang, dat er mensen kunnen zijn die net tussen de mazen doorglippen, de mazen die er niet zijn bij het stukje particuliere. Dus ik denk dat ik mag terugblikken op deze periode met dat gado grantang itak mi baba periode is in Milibi en dat miler furu. Als je nu kijkt naar CDS zelf, mij werd ook de vraag gesteld, misschien kan je de Roosevelt ook ermee confronteren dat de afgelopen tijd het heel vaak zo leek of was dat informatie heel vaak naar buiten kwam voordat CDS zelfs officieel dat allemaal naar buiten bracht. Was dat niet ook heel storend? Het is een beetje tekenend van een van de dingen die we moeten adressen
Er is een informatiestroom, een officiële informatiestroom. En daarnaast is er een officieuze informatiestroom. En ik kan alleen maar dealen met feiten. Ik kan niet dealen met geruchten. En vaak genoeg is nieuws als een gerucht buitengebracht door eigenlijk toonaangevende mediahuizen. Maar daar kan ik niet aan participeren. U heeft gemerkt dat de nieuwe COVID-regels bij ons er nog niet staan. En waarom staan die regels er bij ons nog niet? Omdat wanneer wij die regels bekendmaken, maken we niet een pakket van wenselijkheden bekend of een richting waar de regering op wil gaan. Wij maken een pakket bekend van maatregelen die tot wet verheven zullen worden en die wettelijke consequenties en implicaties voor deze regering gaan hebben. Dus als er een wenselijkheid bekend wordt gemaakt of iets dat niet is geformaliseerd naar letter en geest, dan kan de communicatiedienst dat niet bekendmaken. En dat is maar, ik weet niet als ik het als een zwakte moet aantonen, maar het is wel iets dat wij als regering moeten oplossen en moeten kijken van hey, fouw man tjara san dat komoro snel zodat tewans ma jere wan shushu fuan sansa opsa dat eigenlijk die feitelijke informatie sneller voorhanden is. Ik denk dat ik gerust mag stellen dat niet een ieder dezelfde perceptie heeft van communicatie. Laat me dat zo zeggen. Woordvoerder van de president, wat houdt deze functie in? Het is hetzelfde wat die functie eerder al was. Maar alleen, ik denk dat meer de day by day van de president nog meer naar buiten zal komen. U moet weten dat bijvoorbeeld de regering van plan is om een herstructurering door te voeren bij bijvoorbeeld de manier waarop ons openbaar vervoer wordt geregeld. 1, het kost wat? 2, de efficiëntie ervan kan ook bekeken worden. En 3, er zijn facetten waar we zouden kunnen inspelen. We zouden bijvoorbeeld kunnen zeggen dat schoolvervoer, en dat is een van de dingen die deze overheid toch wel heel graag zou willen realiseren, dat schoolvervoer een ander prijskaartje heeft, een veel lager prijskaartje, en waar mogelijk misschien kosteloos zelfs is. Dat stukje, daar wordt naar gekeken binnen overheidskringen en dat doet de president op dit moment. Dus wat u nog meer gaat horen van de woordvoerder zijn de day-to-day dingen van de president, want wij denken en zien ook dat de informatie wordt opgepakt door de communicatiedienst Suriname, wordt verspreid. Toonaangevende mediahuizen presenteren soms niet wat er vanuit de regering komt. Laat me een voorbeeld nemen. De ambtenarij heeft zijn 17% beloofd gekregen en op een gegeven moment heeft de president ook een reminder gegeven van hey, als 17% door ammonie pai. En dan kijk ik dat bericht ontbreekt op toch wel sommige fronten. Daar kan je dan niets aan doen, anders dan jouw eigen front sterker maken. Dus het eerste wat wij gaan doen, en dat weet ik valk voor me introduceren, aan dat er toch wel een case studie zal worden losgelaten, zodat wij weten van mijn takasans boom. Je kan die informatie blijven brengen. Dus a hoeveelheid sang ik zou awuroko sa serie se poti afuru falk. If me bigi kar say vergi, dan leg je uit dat in wa mo do psa 3-4-500 berichten of uitingen zo op gador se futer allemaal kawang heeft 1000 serefi. Maar toch je hier akragi tak aboskopune doro. Da if akragi de tak aboskopune doro, dat want tak omgos bestudeer no, tak oké saide aboskopune doro. Pe aboskopumus poti zodat aboskopu kan doro pe iwan aboskopu doro. En udinwa maatschappij nunu de masra urni pe te SRS op nieuws da fossi misabi tak abede bijna een verplichting tak ibem longo Stombaga radio dego arkan nyonsu. Imma be verplichti, pa be verplichti, ouders be verplichti. No, de wil libi in een samenleving pe sa de mekar content on demand. Dat ontaka inhoud a content asan sa kies konai tapu. Imag arke ote yuani. Want chef de international go pe eigenlijk de principe iniwan yuruf de imango de go herhalen aan sani de presi like YouTube de presi like Facebook dan alle de soort tratra presi dat pe eigenlijk efapsa aan opzij te want ik kan go arkendra pe baka de pres dat de winterrein valk en vooral de jong kwam funamku apis informatievoorziening voor de mange waka in de mobiel. Dus dat zou wel kunnen doen. Sa uno kan doen voor chara en voor god drape pesma e consumering. Me ongiwa exemple. Te wans ma put bijvoorbeeld wansan voor a dienstreis tapa app. Dat wansan ne klop a informatie dat, maar a app dat is circulair zo snel dat
meaning tak a app voor een correcte informatie schrijft net circulair zo snel. Dus alla de standaard omluku pot praxerin en tak oké vaak contact zo nyonsu e praat moro snel en pena principe aan nyonsu e praat bon zodat u kan chara nyonsu drape zodat a kragi kan ba. Want ano tak den de tranga uroko mananga uma fu serious ne poturoko smei poturoko sma de sang neti nanga di. E poturoko if miluku sang CDS presenter is de tapa onafhankelijkheidsplein da e sorbaka tak masa ay churumante de beda uroko. 9:30 de tapa planete e versla uit hour. Dus er wordt keihard gewerkt, daar scheelt het niet aan. Maar ik denk dat we nu moeten gaan kijken naar smart werken in plaats van alleen hard werken. Voor Charabos Kopoko Moro Crossbay. Van management team voor CDS, zoals hij eruit nu? Gralanti op een aantal adviseurs, Masra president op een aantal adviseurs. En want of de adviseur dat applique pakket pedemeng Euroko media. Dus want of de adviseur drape ook om. Nang toetrasma uit wantra discipline maar sa op media like achtergrond. We haar kona ini en dat ode aan management team makandra nangami. En dan a structuur om mekino vanuit a kapres fa a management team o haar a trekker a coördinator sa always aan no. Fa o haar a coördinator sa a day to day. Ewa kawam chin so moro smooth wan mi mustaki tak a moro bigi bottleneck sa mi be ervaar en sa mi ervaar want ano tak anyon so prati da vanaf tamara CDS ano mi baby CDS na mi baby na a enige sansang di de aksi mi tak sa yuandu dat na enige sansang mi tak na dismodu walo tra posat kandes ma beshi moro bigi leka post fu media bede nam fesi ma mi kisgi a post dis mi aksi fana fos verkiesing dis ma be aksi mi fos mi beda ina gewoon sa betegi masara Chandrika Prasad van Tokin na bigi leti na fesi batak sang yuan mi du drape mi ogo yepi drape mi ogo por mi krachti en mi denk tak auro kon ook badu omdat a efficiëntie no de ine helemaal je ziet a transitie voor mij in mijn edef, like een particulier familie taka bedrijf moest waka, a transitie dat nee seipel doro, omdat je ook nog eens gwentu aan trasan, waardoor je zo weerstand bekon, en mi denk tak asansa mi betekelijk vanzelfsprekend, en dat natak a denki voor desma bede asem denki voor mij asan dat neuroko dus dat nou een bigiles sami kisi dat op een gegeven moment leidt tot veel frustratie wederzijds giminanga a personeel want op een gegeven moment je op een fascini ere takasan muslonso het is me kispais mamroko en aan de andere kant me berika van tak oké me kispai maar me gwen een bepaalde vastvoeroko en me denk tak amoro bigiles sami kan poer uit asan dis na me kom mina kwan systeem sabe de furoko una kembroko omdat ube fintak NII be gebruik boemvoerlijk een politiek instrument maar sang meaning tak kan mino hoor genoegzaam rekening nanga natak ano alas matapa werkvloer be weroko vanuit een politieke kijker maar de weroko vanuit een sansa de man be kies na inzicht tak oké zo structuring en if je kent je een structuur dan neemt het soms tijd en dan kan je niet opleggen en plotseling komen en zeggen we gaan het zo doen dus ik denk dat dat mijn grootste les is dat ik transitie ben bij de kan je om zo toen zit tranga voor vallen. Nu de kaart trekken als woordvoerder van de president. Innoveerde dat functie dat hij de afgelopen 1,5 jaar tot 2 jaar beraken ondersneeuwt of ja, het was vele malen minder? Zeer zeker, maar dat ligt ook aan de persoon die hier achter de microfoon zit. Niet ook ligt grotendeels daaraan. Er is maar zoveel dat een mens kan doen in een dag op een moment. En ik ben verzand geraakt in de day-to-day bij de communicatiedienst Suriname. Omdat iwan setasan nomo, toch? Iwan chara structuur kom, lekfa asan lekfa metegi asan de inu ere lekfa you denki tak yoman din a president nanga you kondre het beste. En dat je versand in langa die je versand in barikatak fos president ko idrape te president gua oso idrape. Dus dat versand je in dagen pe kan de soms 20 euro, 1 day. Ieder bezig, want je kan zo je don't tapi bedino maar seribi voor vermoeidheid, dat euro godoro. En dat gaat zo'n tol, zo op een gegeven moment, ja. De functie is er. Je hebt je eraan gecommitteerd dat te gaan doen met zeg maar veel meer tijd instoppen, neem het. Wat zal de plus op termijn moeten zijn? De plus op termijn zal moeten zijn dat meer burgers moeten kunnen zeggen dat de algemene informatie, maar ook specifieke informatie vanuit deze regering hen heeft bereikt.
Dat zal de plus moeten zijn. Want op dit moment hoor je nog veel mensen zeggen: oh, mino besaba tordat of mino besaba finifatori. Atori me jompo bakan gonatori fu asalaras. Pe eigenlijk soms maar abinde ere tak na 17%. Maar die luku langs a herlini. Dat iemand masa horen salaris slip nu. Kan tak na uno, tak no ano 17. Adoro dongo guarde 20% sa de mamiki. If you look at de lagere regionen, de lagere inkomensgroepen. Dan is het de groep dat soms maar is het de man bruto salaris van 100% salarisverhoging. En een pistor dat wordt een beetje onderbelicht. Is dat fato? Want eigenlijk ben bar van de daken van de huizen dat seepsanonode. En terecht zeggen mensen, het kan de prijs op omtje zo morelijk de salaris longo met de prijs. Het is eigenlijk altijd warisa ida baka, maar er is wel iets gedaan. Er is wel een stap gemaakt. Maar volgens mij tak ook dat boy van verhoging sas makisi. Belastingen alle trasan ek kotwa heer ipi baka. Miding tak if ide eerlijk en ipot you euro netto salaris, toch? Dus zie je nieuw netto salaris, dan je ziet ook een vooruitgang de. En vanwege het feit dat u incorporeren want u zijn in een loon, ik in een voordeel voor een loontrekker ook. Een pistorie voor een hypotheek. If je bent zo'n goede hypotheek, ook gewoon boe ik sempre voor een sansang bepsa, want interieurverzorgster heb kies rond de 2400, 2500. Ik kies 4800 nonode. Dat nog een vooruitgang voor bijna barkie procent. Dat is dan als man op een man doen naar 2400 SRD. Als man doet wel naar 4800 SRD salaris sa snap drapen in een bruto. In een netto, dat kan een verschil, no de so bigi, maar een verschil de, wan kenki de. En we oproep de ook gomit desma, omdat we hebben niet alleen maar de taak om het van de daken te schroeven dat de regering doet en de regering rokken voor doet. Maar om scoren ook toe. En als scoren om scoren, dat ik amondis leklanti mayo kiswam chinsomoro. Amon say kon leklanti mayo kiswam chinsomoro. Bakarat vakantiegeld te barrio kiswam chinsomoro. Bakarat 7% sa garanti bogi extra, of tenminste 8% voor de correct. Sa garanti bogi moro, want 17 plus 8 door 25. Dan 25% sa yo kis dan o de om chinsomoro. Dus dat want dat zeker de eerste 3 maanden small up moro soto in de masaka. Dat kan de pas augustus de onderhandeling finaliseren. Dat kan de pas in augustus, kan de pas september. Je ziet je regulier salaris sa je ook verdien altijd. Dus akari sa we pot gomits manonode. Natak amon sa je kies no im horrekening. Ta kwam pistewi ka januari deni. Amon sa je kies tramo im horrekening. Ta kwam pistewi ka februari deni. Amon sa je kies bakarat im horrekening ta vakantiegeld deni. Amon sa je kies bakarat im horrekening ta ka 7% verhoging say koite o deni. Dus je kies moro money in jullie baka. Da augustus, september, dat is je regulier salaris. Dan, ik kan zitten sani. Dus een periode is nou een mooie periode, is maar voor halwam chinso, voor de Europa, maar ze bij abkande in. Maar aan een moment die voor me kande wel een beetje uitgebreid paima of goa kasi zo. Nona moment die zit is refi, die af jari sa ekoite. Fulongo mita sandat voor de chis parsam, voor denki no dat oki sami kandu, nanga sami no kandu, nanga salaris sa demi anuno. Los voor afeit dat hij, want voor money in de zakaf dus maar report money naar wang. Maar nek van utaki vaker ook toe. If de prijs in de winkel het aan schommel, het aan vrij hier en daar, dan naar voor broeko weer broeko. Kom je een schot voor de boeg. Ook je een schot voor de boeg naar een primitief president, omdat on elkaar met elkaar kon je aftakator dat zo. Maar want dat kwam pis respectori gomit alla den bij serie man. Afas van bij serie egono de. Dan te wan bij serie man bij wan sana trasi kondre chakong. Da solisi a container na vrachtprijs voor asansa ame chakong. De 2, 3, 4 maal duurder leksa abe de fossi. Dus dat want dat een verplichte man fusera sanip chimoro diri. En wan pisang walosman e begreep, na kan je maar voor ouro voorraad. Maar dat tama op een prijs van ouro voorraad, dat is met dat ja maar voorraad dat bij de ouro voorraad toch dus eigenlijk een man nou weer maar weer ruski no. Want if a man bij sukurgi 100 golu, ama winst na 10 golu, dan mij sera sukur 110 golu.
Da amoni sama meki tama meki, moest den no foso dat man kan go bij sukuru bakaf seri. Maar if terwijl me seri a sukuru prijs kring, dan suikerprijs door het 200 gulu, dat want ik een mogelijkheid van man voorbij wan jong voorraad suiker, no de is een fato. Dus a pistor dat hoor in hora ai. Maar sang en dis nou een pis voor apartheidsrefi tot samen behoor, omdat apartheidsrefi luku gokon tak hi. In a serie je hebt tussenpersoon ook toe. Je hebt een groothandel, ze is sera sanin bigi. Je hebt een winkel, ze is sera sanin ching. Maar zo lees je een tussenpersoon. En dat tussenpersoon nou man, ze altijd moest maar make money. Dat sang we lukunu, dat if tussenpersoon no bede, de sanbo moro bunkopu. Sanadeng sansa unukandu, zodat a presa yu e pai, na een presa de wan presa a bigi bij serma e sering, na een chin verhoging. Dus mi kan tegen a bevolking dis, dat chin so anodur tun silanga, chin so ete, de mam horispang, dat gralanti sa identificeer van den producten ook om moro bunkopu. En if na wenkri op os pesrutu, gide sandat, of if na presi sorry go tak ego go baiso, dan na dat todo, maar mi kan tegi, taka mo april nekba, fos gralanti ap wan concreet piki, tap apistordis. Hoe worden de basisproducten goedkoper voor iedereen? Een functiewoordvoerder voor president zei dat extra heavy, omdat het ook wel zo is nu dat we merken dat er van alles en nog wat gebeurt via social media. Het lijkt er soms op dat haast een ieder die een microfoon en een camera kan vasthouden, mediawerker is of programmamaker is. Het krioelt van de programma's, om het maar zo te zeggen. En daar maakt men ook wel gretig gebruik van om de regering en de president van wie jij woordvoerder bent behoorlijk te bombelen. Mem kijk je een pistorja. Eigenlijk is het dat garantie is nou een garantie na een transignatuur. Want wat mooi san sa walos mano sabi of ne horikaning nanga. Natak walof desma sa eriger so. Nanga een pis camera, nanga een pis microfoon. Nas masa de en dienst volanti en sa nas spook ambtenaar. En sa eigenlijk onaf karne en tide. Maar nas masang tras meis is in aksu tak imamigado. Aman dati. Amma se hora microfoon, amma se hora camera drape. Amma na ambtenaar jere. If na bureau volkscontact aan mij Euroko, if na dis ministerie aan mij Euroko, mane Euroko. Toch? Die mannen zijn of thuis gezet door de vorige regering, waardoor ze politieke zaken konden doen en ze worden gefaciliteerd. Maar uiteindelijk is aan Lowan na garantie en faciliteer e egi oppositie. Toch? Want we pay desma, walos ma se regera Facebook, we pay desma. Toch, mensen die gewoon niet werken voor hun geld, maar eigenlijk trekken van dit land kosteloos. Ik bedoel deze reves doen. En eigenlijk de man niks meer doen. Like feita sem regering is. If ube aba signatuur voor een regering sabi de nou baka. Waarschijnlijk alle desmas money bij koti. Maar op nieuws voor ze. Een heleboel van ze gaan te werk gesteld worden omdat deze president nog steeds gelooft in het fenomeen dat ouro konanga alasma. Dus hij regeert, hij regeert no de. Oh, chateau. Maar je kan ook nog alasma, maar alasma nou, waar kan je? Dat heb ik gezien bij de communicatie in Suriname. Dus wanneer je komt met je nieuwe draai en je een kinky aan en je een doen politiek aan en je een doen wat oprecht aan en je vindt tax maar moest ook gide mamoni wat mooi san als aan dat chawalo juku kon communicatie in Suriname. Alle ambtenaren na communicatie in Suriname verdienen 40% more. En min of vindt dat oneerlijk, omdat we ook wel een onchristelijke periode. Maar dat in Potauroko, en ano alas may Potauroko, ano alas may Uroko de onchristelijke periode. Dus a eerste san sami bandu, sami takatori na nga de mana, want akabina sulaha gue, des marigeri wan bigirigeri. U fit fe Uroko gen a kabinet sulaha koma, kama if je kies 40% morolik ini wan tra ambtenaar. Alla tra ambtenaar Uroko 22 die gemiddeld wan mong. Dat if je kies 40%, dan eigenlijk je kies monif 30 die. In Wamung, dat eigenlijk in Potroko. En mij aan ons slavendrijver dat moet verplichten, dat je Marokko 30 die, maar dat ontdekt ding, de overuren, de spontaan overuur zijn bari. Dat eigenlijk in de als de kippen daarbij dat ook ja boe Potroko. Maar toen Euroko gi, in Wamung na kondre Euroko gi a eerste burger Euroko gi a president. En mij denk dat ik besef dat
no bede na alas ma etetak o na so asane sani. Omdat na een vorige regering otakasan fasan de inobaf poturoko. En meaning tak voersan ben bemango sang no bede helemaal door de beugel. Dus ukong a regering dis nou a regering voor wetterrecht. A regering dis nou a regering voor toch wel je isapsa ik kan verwacht omdat eva kruktoamtje zo anopsa. En ja, ano alas ma begwen na nga modaliteit dat dus reality, je wou ko na nga alas ma ano alas ma je wou ko na nga yu, dat heb ik aan de leven ondervonden, pe tak wala soort niveau. Tak op een gegeven moment was de medewerkers voor mij kondra, pe een medewerker tak mi no one woro ko jamoro. Mi tak fusama, mama tak mi no woro ko jamoro kulturu sante, mi no woro ko jamoro sano quiz mi mo gwe fos makir mi nga visat fasik. Mi tak sang. Maar ja, bigisma da inisma oso. Dus is dat fato. Ja, ano bon prito. Dus une waka zomaar. Maar ja, je schrikt ervan om te zien dat op allerlei manieren mensen proberen te verdedigen wat zij denken dat van hun is. Of proberen te komen aan zaken die op dat moment niet van hun zijn. Maar ik denk dat alles leren. Hoe leer boom voeren. Hoe leer voeren. Want Rasansa ook toe waarschijnlijk woordvoerder voor president Oraka mee geconfronteerd. Nadat die hier en daar die ook eruit, maar itak president die onverdraagzaam, maar kleinzielig. En men doelt daarmee op het feit dat recentelijk wat mensen zijn ingesloten op grond van bedreigingen uiten of beledigen. Ja. Men zegt van, dit is een Chintori. Is het zo dat de president kleinzielig of onverdraagzaam is? Of moeten we kijken naar de andere kant en zeggen van, amoreel verval komt tof? Dus men lafo, hè? Maar laten omdat we dat persoonlijk opbouwt van een president door in elkaar. En ik denk dat kan dit toen ze weinig sma is die attractie voor een president. Als je pe amankans dom, amankan bureau, fatu amankan takwantori, amankan mekwan kik. Ik denk dat toen ze weinig sma is die assi dat. En we proberen voor potasi dat, maar rokolai. Brokolai, mijn eerste kennismaking naar een president dis. Want mi stella maar een vraag, mi stella president een vraag. Ja. En mi maar reactie, amang vanaf het samen bij de sheriff of justitieminister, amang gwenting ba amataki. Maar afas van president profileren schreef de traf dus maar reken tak boy. No rokolai. En dan vervolgens de magistraat bij soort man tak boy. Als een hindera president. Luku rokolai. En kan de president dis ano een president sang zij zingt op podium of zij danst op podium. Maar de in serieusheid. En iemand mee bossen we vinden fa. Toch? Dus hij moet kunnen zijn wie hij is. En hij is strak. Hij is een no-nonsense president. Super no-nonsense. En mijn ervaring voor Crosby, if misrep me qua nonsense, hij scoort me binnen buiten. Hij maskera masoso. Maar, precies, zo heeft hij zijn charme ook. Maar aan de andere kant wil ik dit ervan zeggen. En nu het serieuze ervan. Is op zij verbaasd me? Dus, waman duan sansa amano mag doen. Wij vergeten aan dat. Waman duan sansa amano mag doen. U spreek af. Cedric loopt takasan die stok takano inwa agustaat welibi. U spreek af na ngau srefi takwodu wet en recht. Dat nasa u spreek af. Democratie. U spreek af takwo mekwantu wet. En op basis van de wet dat we zetten kondre. Ono spreek af dat we libi in een termijn bij een scoot-inspecteur ka waka na onafhankelijkheidsplein gewoon dat we maar stop zoeten in de dat man gwebaka. No vergeet dat goeding no los op nooit. Maar we leven niet meer in die tijd daar. Dus wat ik gek vind is dat stukje bandeloosheid en straffeloosheid waarmee de vorige regering heeft gezwaaid. Dat stukje daar men wil voortzetten en men hitst de bevolking op om dat te gaan geloven ook. En waar ik me voor schaam, is dat toonaangevende mediahuizen meedoen met deze rommel. Dat smijt je berichtvoering, contact, regering oppo, wa heksenjacht, taps maar zij liever commentaar. Normaal, ik kan kardrinen, die voes maar op Facebook, de man middel in een commentaar volgens mij. Skotus rotere, no. Te je bedreig a president voor a kondre. En ik hoop dat iemand me kan begrijpen. No autoriteit no de baka a president. Dan moet je in voetbaltermen. Te je ben as kagri. Broer no de. Want a laatste stop de drapen en dat of vloer je wan sang ana bisif te kwan penalty. Maar te je ben a laatste stop. Nou je na goalie snap drapen. Te je ben goalie. Is niets meer te houden. Dus if u alibi in een kondre,
Pewans man bedreig a laatste man sama horbaka juno. En mino abe overbeledig, want alas ma ik karasan a belediging. A wete tak belediging. Ma iniwa man sa sroto. Goluku baka na nga mi iniwas man sa kang bewees mi atigendeel magchara boys konunu de. Iniwa man sa sroto. Ifi arkisa de taki ano a belediging wandini. Wan bumpis bedreiging de. Tak fado go kirdisi fadis no man sribi fado godan nadat na oso fado dudisi fado dudati. Te yudu dati na nga president. Da eigenlijk ino luku a pistor dat ma iwa luku a pistor tak asma estrafo. Efa mama bedreig president, a mij bedreig yu dadelijk. En sang efa luka man succesvol fuduan san na nga president dis. O vergit pook moto. Ook moto na een presi pe money no bede. Ook moto na een presi pe lekfa garanti ja. Kan de we lek vanzelfsprekend. Maar er is nog geen 1 maand aangebroken, meneer Enig, waarbij de ambtenaar heeft moeten twijfelen als hij de 25ste of de 26ste naar de ATM kan gaan. Het was zelfs zo dat we matif me bij pot op Facebook te money stort. Waarom? Het is niet meer interessant. Wanneer het 26 is, weet je dat er is gestort. Dus als aan bij de wang, je har je troes even paiwa man. Dat je me qua automatisch overschrijving tap 27 na de vorige regering. Jo, da lolo, je hoor je. Maar toch, en recent is ook toen ik kandidaat wordt voor president belangrijk. Want recentelijk een ex-president bediende een programma. En amang vegen de vloer aan in principe naar Sayu Etakja. Want hij geeft aan dat in de periode van de overdracht, hij had gevraagd aan de huidige president om het kalma aan te doen. Geen vuiltje aan de lucht. Er was niets aan de hand eigenlijk. Hij heeft daar weersproken dat het zo was dat hij eigenlijk sneller heeft overgedragen om het mondnobele. Ik ben niet verantwoordelijk voor zijn versie van de waarheid. Maar het gaat erom dat de samenleving het wel hoort en gaat twijfelen aan uw president. Ik ben niet verantwoordelijk voor zijn versie van de waarheid. Weet u nog dat een assembleelid had gezegd er komt geen devaluatie en de dag daarna was er devaluatie. Tijd ligt niet. Tijd ligt nooit. Dus deze goede man, dezelfde man die toen we aan het spreken waren over bijzondere belangen, de kasreserve, monisa fufuru, monisa gisma soroto nunu de, na semandis beta kifiteka 1 miljoen de pura 800.000, de pura 200, tralalala, na semandis, dat iwan vergelijk met president, na een man dis. Met begi masra enig, zonder voor beledigsma, zonder voor potsma in wan vaarwater. Masra enig, wap wan president nonu de. Kisang grondtapu aples peki. Wan president sa fysiek mango buiten de grenzen zonder of de wan probleem. Maar ego tumsi? Ego tumsi. A fast fa we set sanino. En ogo moro, want a jari is na kari kom jari dus o abif wakamoro. Maar ook buitenlands beleid. Zet op wan niveau sa de ongekend. A vorige president no be mang. Wans aben wani. De chimchisan zou we teken met bari. A vorige president na heer vliegtuigen bij teken charteregwe. Mensen vergeten no, dat ze uit vliegtuigen moesten stappen. En op Sanderij waren ze elkaar Pengel Airport no. Dat de nee lukufa vliegtuigen gwe. Yoshi himel fukumbu se de mambotaki. Want je sa vliegtuigen kon zo eilanden je gooi niet zo. Masra hoefdrate kon, masra botai kon. De nee saki puro uit dat vliegtuig. Of net die potisani reis gwa Sanderij kan die mekwa los sanso. Die familie odiso. Je tandra pe want a wan kodo vliegtuig zo bij abi. De charterego mek prisiri. Deze president is nog nooit heeft hij de nationale carrière misbruikt. Masra enig, dat moltegi soort president wap nu. U Ankara na New York. Unoman dribi. Iemand 24 euro's doen, daar petap tranga bangi. Zeide? Pe, u ben vast er vanwege de weersomstandigheden konden we niet vliegen. Door naar Miami, door naar Suriname. Ik heb gezeten met mijn president die het offer heeft gebracht. Omdat er zijn mogelijkheden bekijken met de SLM. SLM Tegu, omdat we op leiding naar SLM nu zijn verantwoord toe. Alleen voor SLM Tegu komt Chimoro Crossby no mi kan konteki. Boeria no de. Maar vast voor na money. If mi kondrape konteki is abo mene kost. En a president bekan teka bosroi tiris. Abeka tak no mi na president eerste burger. Atraman beteka plin mek taxi. Konteki mi. En dat SLM Bogoteka, omdat hij de president is. Maar hij heeft de verantwoordelijkheid gehad om het vliegtuig niet te nemen.
En dan praat ik niet over het feit dat de vorige president zich niet kon begeven in landen, want anders was hij celmaat van iemand op dit moment. Nee, ik heb het niet daarover alleen. Dat hij internationaal gezocht is en amanoman sakana een kondre. Nou een gegeven, nou een feit. De las, de faiwan vergelijk. Statuur dat. Nanga a president zou op nu. Het is geen vergelijk. Het is echt geen vergelijk. If one man, want er man beetje ik is wel op Facebook like, dan zou hij waarschijnlijk hebben gezegd, je vergelijkt een goed gevulde roti. Waarschijnlijk een roti lams, roti schaap. Vergelijk je niet met een blanco roti, vergelijk je met blom, en bakete. Dus ino kan meka vergelijk dat mee, brada. Toch had ze ook dat die, weet je dat die, we zenden uit, we zenden uit, ja. En dan heb je ook wel dat men naar bepaalde statistieken gaat kijken. Ook toen meer Lukuding. Dan, ja, ik ben dan misschien wat nuchterder, dat meneer Luke zo zwart-wit. Maar ja, bis maar zijn Lukutak boy. De bepaalde mij go live na meer dan 10.000. Ja. De president go live, 10 nomo is het ook. Ja. Hij wordt niet gedragen. Het is een manier van hoe je ernaar kijkt. Want terwijl de mensen... Laat me een simpel voorbeeld geven voor Ernie. Want hoe weet je dat er maar 10 waren? Jij was een van die 10 die keek. Dus dat commentaar kan je niet leveren als je niet daar was. Maar je bent naar daar gegaan alleen maar om commentaar te leveren. Soms kijk ik naar onze Facebook. Dan zie ik commentaren oppoppen van mensen. Waardoor ik vanaf het begin het gevoel had dat dit aangestuurd was. Want Migado, je tegen je buurman. Inoma zijn fysiek geschilderd. Ne abo wans kotu dai brokas kotu. Soms don't tap je balkon. Voor luku buurman voor liever kritiek. Ja, een gambigi probleem hoor. Nou, een bombigi probleem jabi. Dus if in een not more do, voor konta pa pagina, voor luku dai liever kritiek, dan heb je of echt niets te doen, of je hebt een super groot probleem met jezelf. Voor een mooi zo in sayatan, voor de mooi pchin sayabi, voor een mooi wifi of masara sayabi, figo lukuding. Voor je eigen probleem, figo los de op. Of, fi los oplossingsmodellen op. Fi chaden contact ima, if i ben sa do disi. Nee, zo liever kritiek noemen. Mi, nou een tratabaka. Ik apprecieer kritiek. Alle kritiek. Daarom, mine, on friend man op Facebook, ja, kritiek bij een poti. Als die kritiek is die op een geciviliseerde manier wordt geuit. Ik heb nog steeds mensen die... Maar dan ga je functie die baka moestra, hè? Maar grawe, olifanten uit, toch? Wil ik daar weer aan wat je bonka, wat ik graag moet of wat daar weer. Want smada also, anders zomaar een president pota vertrouwen in dat ik Clara Urokodis. Want if uno ben man Clara Uroko, dan waarschijnlijk president no bote utak i. Uroko saya probeer voor drapen naar hervorming voor CDS. Libasan dat kon hem zeggen. Jaimde. You or do a functie voor woordvoering. Want dat nou op dit punt ook is aan mij go lukutak boy. Want ja, mij had ook gesteld van Ernie, Lucas Sani. Die mannen hebben hem weggepromoveerd. Maar dan go lukutak boy. If nou weg, dan maar weggepromoveerd 11 mei. De vader kon dat precieus haraman komoro dichtbij na maar zei dat ik nou focus op die figimi. Maar als je dan ook te met dat boy Ernie, je is tak nou blaka boy amatek potne sei, amatek blaka man contact deze slag. En je dat ook toe? Grawe ube tekslag, omdat baboon terena baboon sking. Dus ik ga er niet onder uitkomen. Sas mam karmi ete, smakarmi ready musu. House negro. Smakarmi house negro, smakarmi walloning. Smasano sap mi kapting, nog meer stuurman. Tradi mi be op een mooi gesprek, een vallig mooi gesprek. Nax besing een mooi poku Carlos Arontak kabasibi gogo, ano kabakaka. En actie baka altijd srapo moro actie vesito. Dus waman sabe liever wel ongefundeerd kritiek nam tapu. Wa ex-medewerker voor een instituut in Euroko. Maar met naam en toenaam draag me door het slijk. Amanos ap mi kapte mistuur, maar amanos ap niks voor me. Maar mi gwen misana mines paranga niks. Amari ger wan pis, maar dan wan pis papira. No ben ik batikan ete, dus dan moest die medewerker weer voor mij komen zitten. En ik was blij dat ik die medewerker in zijn ogen heb kunnen aankijken en een paar vragen heb kunnen stellen. Mijn eerste vraag was, kent u mij? En zijn antwoord was nee. Met ik weet u waar ik op school ben gegaan of kent u mij sociale kringen, kent u mij van buiten die job? Maar zeg nee, waarom stelt u die vraag? Ik zeg, maar pisa je karmine in jongen voor een pis jongen. Apisa je oordeel about familie jongen. Apisa je tak about me. Isa swear tak isap ni jongen. Isa swear tak manga yu gorko wenya uit wan preti. Maar wanneer you no sap me,
Je snapt de effecten voor de sansayetaki, want ik heb kinderen die zitten ergens op school, atori etak drapen toe, en precies dat heb ik aan hem gezegd. Sta je erbij stil wat het effect is op mijn kinderen? Heb jij kinderen? Zou jij het prettig vinden? Nee. Toen is dat oké. Wat zou jij ervan vinden als men deed wat jij doet met mij? Amantak ja, man, dat kik niet. Toen is het maar asan dat voor unulik saranamang. Vooral, en ik kom er niet onderuit om het zo te zeggen, hoor, vooral ablakabubadis. We zijn veel op kiek. En we zijn veel op kiek op onszelf. Terwijl er een stukje ernst ermee gepaard gaat. En ik weet niet waaraan het ligt. Dat we broken oesref sakaso. Maar het zou mooi zijn als we dezelfde tijd zouden nemen die we stoppen in fight oesrefi. En te wan voor soet edegwa lok toe. Eluku fawo soet en kagorombaka. En te afadong. Fuluku nutak ay afadong jongen. Kies mooi uit dit dat zo. No. Als we dat naast ons zouden kunnen leggen. En ik zeg niet dat andere bevolkingsgroepen beter zijn hoor. Ik zeg alleen dat wij wel daarnaar moeten kijken. Dat Ugo voor feitus refi vooral te wan voor soet ede even. En Ugo voor trapus refi te wan voor adjerslik ad donagrom. Dus die les zouden we kunnen meenemen van Eva Uancharus refi godoro. Nog altijd beltak naar den Tirimang op Radio SRS Suriname 96.3 FM. We zijn al een 3 kwartier bezig. Atore Takia, Atore Gi. Dus Jure Long. En we hebben nog niemand laten bellen. Het telefoon bij Rinkel, Pinkel wel. Dus Koluku heeft den small belkong 494 of appen mag naar 83 App kan niet, want volgens mij, meneer Roosevelt, trigger ons maar goedenavond. Deze blakkamang is een verrader. Hij praat over devaluatie. Laat hij precies vertellen hoeveel procent hij is gestegen nu. En als hij politieke rijp was, zou hij nooit praten over een lege kas. Zie je, daar heb je het weer. Ik hou niet van holle fratsen. Als hij politieke rijp was, zou hij niet praten over een lege kas. Er was geen geld. Wanneer je moet gaan lenen om ervoor te zorgen dat je je dagelijkse schulden betaalt. Ik heb het niet over die grote dingen. Dat is er geen geld. De regering heeft consequent maand na maand het laatste jaar ervoor gezorgd dat nangasoso leni de ambtenaren salaris bij pai. Pauze even. We gaan naar de telefoon. Het is van kerstboom. Goedenavond. Headphone op. Weer headphone even. Goedenavond. Met wie spreken wij? Wat is uw vraag naar meneer Roosevelt? Hi meneer Ene, John. Meneer Roosevelt, goedenavond. Goedenavond. Je apuan samputaki. Je empower you na aroko sa je doet en chara boskopu lala. Die apolog. Apolog die snoemper die van ube klagen. Gomit 2010. Volgens afverkiezing van allemaal beklagen. Over die dat en dat is. If one tak a president die in 20 moon. Amus mek boom sa waman vernietigd in 10 jaar. Dus mi brada. Chara boskopu lala ja volk no charen kanga tungsi hei woord toe. Dat mi bewan taki mi brada. Thank you John. Ik was met Nettie. Goed, ik ga volgende wang. Goedenavond, met wie spreken wij? Wat is uw concrete vraag? Hallo? Ja, goedenavond. Wat is uw concrete vraag? Oh, goedenavond. Goedenavond. Ik heb 2 vragen. Ja. Ik kan ze niet rechtstreeks stellen, no? Ja, meneer Roosevelt, luister. Oh, nee, maar ik zie dat hij met iemand anders praat. Maar oké. Ja, tot Clarita. Ja, mevrouw Clarita, zegt u het maar. Ja, goedenavond. Meneer Roosevelt en meneer Ina. Ten aanzien van de prijzen, toch? Wat ik denk, want verleden was ik in een winkel, ik zie een Chinees verandert gewoon de prijs van koffie 38 en mijn pot was sticker 50. Dat heb meneer Roosevelt zegt van ja, die dingen zijn misschien al lang, hij spullen waarschijnlijk in een magazijn. Maar ik bedoel, er moet toch een bepaald prijsbeleid zijn van bijvoorbeeld koffie moet zo'n bedrag kosten. Thee moet zo'n bedrag kosten. Het kan niet zo zijn dat je bijvoorbeeld naar 4 winkels moet gaan om een vast bedrag te hebben van een product. Ik denk dat de regering een bepaalde prijslijst moet zetten. Toch bekendmaken. Dit zijn de prijzen tot bijvoorbeeld koffie moet bijvoorbeeld zo'n gram koffie moet bijvoorbeeld 20 SND kosten. Okay. En dan moet het overal zo zijn. Oké, dan gaat hij hierop in. Wat is de tweede vraag? En mijn tweede vraag is, ik denk dat de regering meer moet communiceren naar het volk toe. Toch programma's,
jaar. Ja, dus je weet toch, eigenlijk moeten ze afkijken. Dat moet een beetje gerichter zijn, bedoel je? Juist. Concreter. Juist. Wat is het? Mensen zijn gewoon, vooral Surinamers, de lopen negatief. Het is wat positief zijn. Wanneer liken, en kies likes. Nee, nooit. Dat misreef ervaart toe. En een derde vraag aan mij bewang actie meneer. Ja, dat bij dit. No, dat komt pas in die luister, over if meneer Roosevelt nog kan wenden invloed aan hoe met zijn buma kon leg ambtenaren uit. Wat den doekong naar een nieuwe salaris. Berekening. Ja. Want dat is wel sabi. Oké. En op de tweede bezoldiging, ik vind dat ik moest komen apart. Want de man poten samen, dan kom je in een andere schaal, waardoor je toch meer belasting moet betalen. Ja, belasting, de kipje en zo. Ja toch. Oké. Blijf luisteren. Dankjewel en blijf luisteren. Hoe kan ik den actie direct? Ik kan direct. Dan moet proberen focus op de prijzen naar winkelen atora tutaki. Berekening voor de salaris. Garantie bekenki de salaris schijf banang afas van de salaris en pay belasting. Tak hargo doro tegomit fodusu SRD inobe pay belasting tapi salaris. Maar samsano ikis moro. I acceptien so moro dus ikis moro. Dus dat want ik fado inuantara belasting schijf en min tegi no tak aher belasting schijf dat we luku baka tak fadesma opa moni no go fado inuantara schijf we luku tak fa wochara sandat gomi zodat je belasting nou weer je ede toen sifuru tapa pistora. Dus er wordt er naar gekeken. De app vroeg wat het directeur salaris is. Het directeur salaris is verhoogd. Ja, mevrouw, mijn salaris is verhoogd. Maar ik werk er elke dag voor en ik ben directeur. Dus ik ga me niet in bochten wikkelen om te zeggen dat mine kies money of dan die dan dat. No. Een directeur komt met een directeur salaris en privileges en ik krijg alle privileges en dat salaris van een directeur. En als je bimatori voor kan de morgen openheid in haar berekening tot stand komen? Dat wil luku nunu de ook toen maar mag stel des maar tevreden dat if je luku al lijst en star news be publiceren lijst dat dus als aan dis met taki toch tak tipo tanjunsu pe anjunsu epoti fos kunu star news publiceren lijst en if je luku al lijst nunu des maar kan go luka eerste bere sa star news poti mine me reclama maar toevallig lijst de drape al dit op CDS toe dat je luka lijst dat je tak nou omgekeerde piramide afverhoging die het meest naar de lagere inkomensgroepen die hebben er meer voordeel aan dus zeker hebben ze er meer voor if me tegi tak drape na bijna telek 100% de verhoging voor in en if je lukt in baka dat je gewoon 20% verhoging heeft maar grond naar 100 komita 20 sada tapse. Kom naar volgende beller want de telefoon is enkel. Goedenavond, met wie spreken wij? Wat is uw concrete vraag? Ja. Nu want ik. Aanspraak met Taki? Max, heb je een vraag voor meneer Roosevelt? Ja. Yes. Als aan mij nog vraag. Nu want ik was aan meneer Roosevelt no man voor. Doe aan discipline maar beter. Zo zijn niet? En no man tandra petaki voor de smart beter. Meki een minister, ex-minister voor Financiën komt. Dat je gewoon ruimte meki a publiciteren money die bede in a kasipia de sadouane. Awansa skote sukunono de meneer? Ja toch? Mana skote sukama ere anomie sukama na ngayu na bumbu skote sukama de no man fenaman. Wat de smai fentaki money de man cinema e por money. Nee maar meneer allowe. Amana lowe anu takama no wan kong na lowe o kuku tak na wan no wan ko anu takama da flora ja litania stratek es dondra pino o sesek futu allowe uno sapade garalante sukeng. Maar toch dat is mij tak het tak na rekeren die se por money. Maar dan nog kan toch want minister voor financiën dis dondra petok ik akse ini wan san say wani ma afoswang lowe me kuno ma fening. Des masa be woro kone ondro usita kwantuf den sroto kabba. Dus anu tak if Fromu bepsa no so garanti of openbaar ministerie no bos roto den. Advocaat je no sa perdeno. Dat nou een tof story. Dat nou een Wat die papi stories meneer Max? Mama, ons doa sa moro. Meneer, ik denk de man van justitie ook herken meneer Max, maar jij je bezorgdheid en nu hoop ik dat we Lucas Anis Morofini. We gaan naar volgende beller. Met Aki Grantangi en Taarki. Laten we naar de volgende beller. Goedenavond, met wie spreken wij? Wat is uw vraag? Ja, goedenavond. Met wie spreek ik? Met heer Reger. Heer Reger, heeft u een vraag voor meneer Roosevelt? Het vraag wat ik heb, dat de overheid zelf
dat de overheid zelf een beetje knoeit. Ja, dus op een gegeven moment, voordat de prijszetter komt in de district Para, want ik ben van Para uit, kon in Para zijn dus de winkeliers aangebeld. En ik heb een idee wat die mevrouw net heeft gezegd, de prijslijst geven. Nee, we moeten folders maken voor de mensen om de prijzen te zien. Elke dag pot in krant die mensen op de prijs, want het is schrikbaar, de mensen komen niet uit. Omdat de overheid is zelf schuldig bij de winkel zelf. De overheid schuldig naar de winkel, en bij de winkel, man. De bouwshop, overal moeten mensen betalen. Dus we kunnen niet te hard aanpakken in Para. Para prijzen en kon naar Para, ze komen niet. Ze blijven maar Wanica een beetje wandelen, maar ze komen niet naar Para. Laten we meneer Roosveld laten reageren. Blijft u luisteren. Ja, is goed. Ja. Uw kreet is gehoord, meneer, ik denk dat was Reger. Uw kreet is gehoord, we zullen dat doorgeleiden naar de ECD. Ik mag u zeggen dat er vanuit dat ministerie daar hard gekeken wordt hoe ECD beter in te zetten. Maar ik zei al, Miguel Chimpingi, dat de overheid ook kijkt naar hoe ervoor te zorgen dat er plekken komen waar er vanuit de regering toch wel een push gegeven zal worden, zodat de prijsmandeel betaalbaar. En zo heeft u kunnen luisteren naar een deel van het programma Beltak naar in Tirimang. Het programma dat dus gisteren geweest is live op Radio SRS Suriname. Het heeft een 1,5 uur geduurd. We zijn een half uur of wat meer over tijd gegaan. Maar Tori Belay, de vragen Belay, de bellers Belay, appers. En we kwamen er dan niet onderuit. En hebben dus gemeend om u vandaag dus toch wel uitgebreid een deel daarvan te brengen. Hiermee besluiten we deze aflevering van de Koffiepraat vandaag af. Morgen zijn we er weer met een nieuwe Koffiepraat. Goedemorgen.